Bij mij in de studio een aantal maandjes geleden waren ze hier met de vooraankondiging van het album wat uit ging komen. Met wel een heel speciaal, laten we maar zeggen, opbrengstdoel. Bij ons in de studio. Stel jullie even kort voor, mannen. Ik ben Michiel de Jong. Ik ben René Bos. Michiel de Jong links en René Bos rechts. Toen ze toen hier waren, was het precies andersom. Dus ik zeg, Michiel, we pakken jou vandaag eens even goed in beeld. Juist. Dat was even schrikken. Dat de mensen kunnen zien wie Michiel de Jong is. Jongens, nog even terug naar de oorsprong. Beats of Love. Daar zit een stukje muziek in en een stukje goede doel in. De essentie is eigenlijk muziek maken voor de Hartstichting. Aandacht voor de Hartstichting. Wij doen wekelijks DJ's uitnodigen in onze studio in Geleen om een set te draaien voor wat aandacht te geven voor de Hartstichting. Mm-hmm. En dat is een beetje het groeien. En we hadden ook bedacht van, nou ja goed, als we dan toch mee bezig zijn, laten we ook een album gaan maken. En daar hadden we het een aantal maanden geleden over. Dat album is er nu. Is vanaf 1 juni is dat verkrijgbaar. En de opbrengst daarvan gaat dus naar de Hartstichting. Het zijn nummers die ik in de afgelopen jaren geproduceerd heb. Echt mijn beste nummers, waar ik echt met hele ziel en zaligheid in heb zitten. Mm-hmm. En voor een goed doel. Kort samengevat. Ja, en je hoort het, hè? Het geluid van de cd. Het is een echte... met een albumpje, met een hoesje erbij. En het is dus niet, het is echt plastic nog. Ja, en... kom hier. Ik wil hem hebben. Alsjeblieft. Kijk eens, daar is die. De cd Exotic. Ik laat hem even zien. En hier zie je dat de opbrengst dus inderdaad naar de Hartstichting gaat. Michiel, voor de luisteraars en kijkers die dat toen gemist hebben. Wat was voor jou de reden om die Hartstichting erbij te betrekken? Want daar zit wel een heel zwaar emotioneel iets aan voor jou, hè? Ja, zeker. Helaas is mijn oom overleden door een hartfalen. En dat is iets, dat kan ik nooit meer rechtzetten. Dat is eigenlijk de essentie. Eigenlijk toen hij overleed, ook mijn opa is ook overleden, helaas. En dat heeft, ja... Ik word er stil van weer. Ja, sorry dat ik het even doe, maar ik vond dat ik het even moest doen om in ieder geval duidelijk te maken aan de luisteraars waarom dat jij die heartbeats, beats of love, zo belangrijk vindt. Ja, dus muziek was toen al waar mijn hart al lag. En iemand dan in je nabijheid, familie zien overlijden, dat heeft mij zo aangegrepen dat ik dacht van, ik moet iets doen hieraan. En daar is eigenlijk het zaadje geplant. En ik ben ook een hulpverlener inmiddels. Ik heb ook een reanimatiecursus. Complimenten. We kunnen er niet genoeg hebben. Mensen die andere mensen kunnen reanimeren met die speciale apparatuur. Hè? Ja, en dat is nog best wel zwaar als je dat leert, zeg maar. Hoe dat, het is best wel... Maar dat mag je dadelijk vertellen, maar waarom dat het zo belangrijk is. We gaan even naar René Bos. René Bos, wat speel jij voor een rol tussen aanhalingstekens in het verhaal van Michiel? In principe regel ik eigenlijk dus... ik heb een heel groot netwerk aan DJ's. Je weet, ik heb zelf ook een radioprogramma met dansmuziek en ik weet niet wat. Overigens, luisteraars en kijkers, hij heeft een huisgenoot en dat zijn de platen. Als je bij hem thuis komt, dan struikel je over de platen. Overal staat wel een... dan heb ik het over vinyl. Ongekend, René. Maar dit even terzijde. Ja, nou goed, wat ik zei. Ik heb dus zelf ook een dansprogramma. En ik werk al jaren met gast-DJ's en noem maar op. En toen hij ermee kwam van... we zullen daar met die livestreams gaan beginnen. Mm-hmm. En DJ's uitnodigen. Ja, nou weet je, ik heb mijn netwerk in de strijd gegooid. Mm-hmm. En ja, we hebben eigenlijk constant een good time en weet ik veel wat. Iedere keer leuke mensen over de vloer eigenlijk. En een goede sfeer. En dat merk je ook wel in de kijkcijfers wat we ermee scoren. Mm-hmm. Dus echt wel cool gewoon. Wij gaan even naar de muziek. Summer, de radio edit. Michiel, wat kun je erover zeggen? Dat is een dansnummer met gitaar en piano. En vooral veel power, lekkere melodielijn. En echt een zomers nummer. Dat zou je ook wel in de clip zien als je die een keer ooit gezien hebt. Maar het is echt een vrolijk dansnummer, vind ik het. Mm-hmm.
En we gaan natuurlijk niet de hele track draaien, want je moet gewoon die cd kopen. Absoluut. Daar gaan we het dadelijk over hebben. Je moet natuurlijk die cd kopen, want de opbrengst daarvan gaat naar de Hartstichting. Juist. Even een paar, ik heb een paar nummers klaarstaan hier, zodat je een beetje een idee krijgt wat voor muziek dat het is. Ja, en ik zei natuurlijk al dat ik hem niet helemaal ging draaien. Want dat is natuurlijk niet de bedoeling. De luisteraars en kijkers die moeten die cd natuurlijk kopen om die opbrengst naar de Hartstichting zo groot mogelijk te maken. Jongens, wat kunnen jullie erover zeggen? 1 juni gelanceerd. Wat is de stand? Hoe gaat het ermee? Ik denk dat ik zo'n 75 cd's inmiddels verkocht heb. Dus dat is gewoon... en dat is netjes. En dan heb ik eigenlijk alleen nog maar met mond-op-mond reclame gedaan. Want we willen ook echt nog langs evenementen gaan. Langs Is dit dan eigenlijk de allereerste cd die uitgebracht wordt en waar de opbrengst voor de Hartstichting is? Ja, absoluut. En hij vergeet wat, want het is gewoon een collectors item. Er zijn er maar 150 van gemaakt en hij heeft ze allemaal ondertekend. Dus, ook dat, ja. Het is absoluut de eerste cd die ik zelf gemaakt heb ook. En ik heb, ja... Dus wacht even, ik heb natuurlijk een platenmaatschappij, ik verkoop muziek online. Maar er zijn allemaal streampjes en zo. En ik wil met dit, ik dacht van de eerste cd meteen bam. Ja. Voor het goede doel. Ja. En er komt nog veel meer aan, hè? Want vanaf dat we weten dat het weer een beetje mag... gaan jullie ook iets aparts doen. Daar gaan we het zo meteen over hebben. Ja. We gaan even naar een track luisteren, althans gedeeltelijk weer. Hè, want we gaan natuurlijk niet die hele cd laten draaien. Want dan kan het 1 op 1 meegekopieerd worden. Dat gaan we natuurlijk niet doen. René, ook wel genoemd Wizard. Ja. Jij hebt een hele aparte sound eigenlijk. Hè? Jij zit een beetje meer in de rustige vibes. Hè? Hoe noem je het? Deep house? Deep house, ja. Ik heb eigenlijk, hoe noem je dat? Loungy, jazzy. Lounge, ja. Soulful. Ik laat even iets op de achtergrond lopen, dan hoor je dat. Oh, je hebt nog zelfs een plaats van mij hier. Ja. Mooi, geweldig. Dit zijn dus de vibes van René Bos is de naam. En met dubbel S, hè. Ongelooflijk. Geen familie van de grote heer. Maar met dubbel S. De muziek die jij maakt, René, omschrijf het eens even. Ja, ik probeer gewoon in mij te onderscheiden. Gewoon in ieder geval niet dat te maken wat mainstream, de DJ, producer draait, maakt, noem maar op. Ik heel goed. Wel, iets dieper te gaan, wat meer diepgang, noem maar op. Ik zit al zo lang in de muziek. Ik heb al zoveel stromingen gehoord. Ik zit er vanaf mijn 15e jaar ongeveer zit ik erin. Hè. En goed, op een gegeven moment ben ik vanaf het begin van de house ben ik in de house terechtgekomen. Ik heb eigenlijk... René in de house. René in de house, ja. Eigenlijk wel, ja. Ik heb eigenlijk alle muziekstromingen wel meegemaakt. En sommige vond ik niet zo goed en noem maar op. En dit is toch eigenlijk wel de sound. Wat ik gewoon, de Detroit techno...
begon eigenlijk met deze soort tunes wat je nou hoort in de muziek. Ook een beetje Afrikaanse geluiden hoor. Ja, congas, noem maar op. Lekkere roads. En ik probeer het gewoon zo jazzy mogelijk te maken. Dus, speciaal met het stempel van jou erop. Hè? Ik bedoel, als je dit hoort, dan denk je van... Hey, dit is van de hand van René. Ja, dit is van de hand van René. Ik ken ook eigenlijk verder niemand die dit soort... Nou ja, goed. Dus dat is uniek dan. Dat is uniek dan. Ik laat nog even een klein stukje horen. Lachen, dankjewel. Ja, dit heeft wel iets. En vooral als het een beetje warm is. Hè. Ik ben wel eens in Scheveningen op een strand geweest. En daar hadden ze ook zo'n lounge tent. Nou jongen, dat is zo'n heerlijke muziek. Als het warm is, dan moet je niet van... dat weet je allemaal niet. Nee, maar precies, lekker. Dat is ook een beetje mijn essentie. Zo loungy, chilly. Je moet erop kunnen ontspannen. Ja. Als achtergrondmuziek kunnen gebruiken. Maar je moet er ook op kunnen dansen. En dat is mijn essentie gewoon. Nou, dat kan je hier zeker op. Ja. En voor het geval dat je geïnteresseerd in dit nummer bent... Het duurt 8 minuten, dus we gaan even snel verder. en natuurlijk ook te koop bij Exotic. Music. Ja. Michiel, net even over die defibrillators gehad, hè? Jij zegt, dat is nog niet zo gemakkelijk. Wij kennen ze allemaal, hè? De zogenaamde strijkijzers waar je even mee langs elkaar wrijft... en dan bam, dan mag je ze gebruiken. Hoe is het jou bevallen? Vertel, wat is zo zwaar aan zo'n cursusje? Want we moeten natuurlijk wel proberen om zoveel mogelijk mensen te mobiliseren... om hier je bijvoorbeeld bij aan te melden. En dat jij dus ook zo'n cursus gaat doen... waar je mensenlevens mee kan redden. Het is intens fysiek zwaar om 3 minuten... je moet 30 keer iemand pompen op het hart, zeg maar op de hartstreek... en dan 2 maal inademen. En op een zwoele avond, warm, dan is dat best wel... en doe dat eens 3-4 keer achter elkaar, want dat is natuurlijk zo'n training. En je hoofd erbij houden natuurlijk. Je moet toch even nadenken van waar ben ik mee bezig. En het belangrijkste is even als je iemand aantreft... te gaan kijken of hij of zij... ademt natuurlijk, daar zit het hem in. Maar het kan dus ook zijn dat hij snurkt. En dan ademt hij... Dan lijkt het alsof hij ademt, maar hij ademt dan niet. Dus dan moet je al gelijk beginnen met het reanimeren. En dat is ook... en hoe sneller, hoe beter natuurlijk. Hoe sneller, hoe beter. Dat is de essentie ook. We hebben Eriksen gezien op het voetbalveld, onlangs verlegd. Ja, dit is nou echt live radio. Een prachtig voorbeeld. Tussen aanhalingstekens prachtig, wat daar met Eriksen gebeurde. En je zag ook meteen wat die medespeler daar deed. Hè? Met die tong. Ja. En heel belangrijk. Op de zij leggen inderdaad ook. En daarna een hartmassage geven. Dus ik zou het iedereen aanraden. Want je wil niet dat je dat niet kan. Ja, dat je hulpeloos ernaast staat. Ja. En denkt van, oh jee, daar gaat hij. Ik heb ooit een jongeman in de uitzending gehad. En die was eigenlijk een beetje depri. Omdat hij dus ook die cursus deed. En ook met die defibrillator ter plekke was. En dat dan zo iemand dat niet overleefde. En toen zei ik aan hem... Jongen, de dag dat jij een leven redt, dat gaat komen. Maar die had er op dat moment eigenlijk al helemaal geen zin meer in. Van, twee mensen met reanimeren... Maar het is anderzijds ook zo, als je tijd gekomen is, kun je reanimeren. Dat is gewoon zo. Dan zijn momentjes bij, dan gaat het niet. Ja. Dan lukt het niet. En dan moet je jezelf er wel overheen zetten. Gewoon, ja. Heeft hij ook gedaan trouwens. Ja. Michiel, enige indicatie hoeveel vrijwilligers eigenlijk nog nodig zijn om dat te optimaliseren? Dat die apparatuur overal gehangen kan worden en gebruikt kan worden? Nou, er zijn 35 mensen waarvan ik weet die dagelijks overlijden aan hartstilstand. Dus dat is onbeperkt. Ja. Ja, dus het is wel echt zo dat er heel snel ingegrepen wordt. Dat wist ik ook niet, maar binnen een minuut vaak zat echt zo'n reanimatie iemand al bij jou op het moment dat je opgeroepen wordt. Dus het gaat al goed, maar ik kan me voorstellen dat er echt wel uitzonderingssituaties zijn waarin het niet goed gaat. Dus ik wil eigenlijk iedereen oproepen om dat te doen. Ja, en dat horen wij ook van de wethouders en gemeentes. Meld je aan, het is belangrijk. En het is zo mooi als ze je vanuit het ziekenhuis bellen en zeggen... de man of vrouw leeft nog, dank je wel. Ik bedoel, ik krijg er nou een kippenvel van. Zal ik dan ook even zeggen waar mensen zich kunnen aanmelden? Nee, we gaan eerst even naar de muziek. Okay. Want Rabbit, de radio edit. Hey, Rabbit, de radio edit, dat rijmt, hè?
Absoluut. Ja, zeg er eens over. Ja, toch. Rabbit, dit is inderdaad ook weer dat is weer een andere kant van de dancehoek, zeg maar. Dat is echt een EDM-nummer. Komt hij al? Ik laat hem al horen. Dat knalt gewoon en dat is het einde van de avond als iedereen los wil gaan. Gewoon knallen. Gewoon knallen. Ja. Even een klein stukje van dat nummer. Kijk. Daar gaan de handjes al de lucht in. Ja. Rabbit, de radio edit. Zo, dan mag jij gaan vertellen hoe mensen zich kunnen aanmelden voor die cursus te doen. Ja, dat is zeker belangrijk. Dus de hartstichting.nl en dan /reanimatie/leer-reanimeren. Dat is hem. Hartstichting.nl /reanimatie/leer-reanimeren. Leer-reanimeren. Maar als je naar hartstichting.nl gaat, dan kun je het zelf ook al heel snel wel terugvinden op die pagina. Hoe reageert de Hartstichting eigenlijk op jouw actie? Ik heb ik ben er op gesprek geweest voordat de shows gingen geven en het aangekondigd hebben. Ze hebben ze ook uitgenodigd. Ja. En zij dragen mij warm hart toe. Ze zijn echt blij mee wat ik doe natuurlijk. Warm hart, dat vind ik wel een hele mooie woordspeling. Ja. Ze dragen mij een warm hart toe. We hebben zelf al op de tafel gezeten van hoe kunnen we dat in de toekomst aanpakken op misschien evenementen, met misschien DJ's en zo. Dus dat is ook al iets weer ontstaan. Ja, daar gaan we het zo meteen ook even over hebben. Terwijl ik deze track weer eventjes wegschuif. Want we zitten ook met de compilatie van deze uitzending. En dan zit je natuurlijk met muziekrechten. Hè? Dus dat gaat allemaal goed komen. We hebben nog 1 track. Maar ik wil jullie natuurlijk nog even aandacht geven voor iets anders. Want toen eigenlijk bekend werd dat het langzaam de muziekbranche en de evenementenbranche weer los mocht, toen zeiden jullie meteen van wij zijn wellicht de allereerste op dat gebied evenementen wat weer losgaat. Het is eigenlijk, dat klopt wat je zegt. Ja. Alleen het is eigenlijk, we hebben het eerder al besproken naar aanleiding naar die datum toe van we moeten iets gaan doen, we willen iets gaan doen. En het wordt ons ook met de promotie van die cd bedoel je? In het verlengde van die cd eigenlijk. Ja. Maar we hadden nog niet het plan om echt op die datum net in juli al iets te gaan doen. Maar we zijn... Nee, maar dat kon ook niet. Want het lag allemaal plat en we mochten niks. Ja. En eerst werd het half juli en toen schoven ze weer een weekje naar voren. Juist, en dan word je ineens benaderd door iemand die een mooi recreatiepark heeft in Zevenum. Die zegt van, weet je wat jullie kunnen... Zevenum? In Zevenum. Zit er niks korter bij, jongen? Ja, dat is dan ook wel weer zo. Nee, maar goed, vertel. Het is een recreatiepark, dus we hebben daar een privéterrein waarop we een evenement mogen /kunnen neerzetten met een aantal discjockeys. Niet al te groot, want we moeten natuurlijk toch nog een beetje terughouden. Dus, ja. Maar het wordt ons bijna in de schoot geholpen, wil ik niet zeggen. We hebben natuurlijk echt wel toch wel iets van een naam opgebouwd. Ja, maar er komt toch iets bij kijken, hè? Want als je hoort dat bijvoorbeeld de wielerronde in Heerlen, die wordt dus afgelast omdat men denkt dat men het niet conform de coronaregels kan organiseren. Hoe pakken jullie dat aan? Of wordt dat allemaal voor jullie geregeld en moeten jullie gewoon zorgen voor de music? Ja, dat laatste. Het is een recreatiepark waar sowieso al heel veel mensen zijn op dat moment. Dus dat wordt al helemaal netjes in banen geleid. Het is niet zo dat het allemaal vanuit het niets moet op worden gezet. Het is bovendien een doorloop-evenement. Dus mensen kunnen gewoon naar buiten lopen. Er is gewoon echt heel veel ruimte. 1,5 meter kunnen we denk ik wel garanderen. Ja, makkelijk. Nee, moet je. Ja, precies. Ja. En we gaan ook mensen oproepen om gewoon afstand van elkaar te houden. En als wij het niet doen, wie gaat het dan wel doen? Ja. Nee, en met wel even gezondheid bovenaan. Dus ja, en je zult ergens moeten beginnen. Hè? De evenementenbranche heeft keiharde klappen gehad. En je zult ergens moeten beginnen om dit los te trekken. Ja. En doe dat dan ook alsjeblieft volgens de regels. Want anders dan gooien ze straks de boel weer plat. En dat willen we niet. Absoluut, dat ben ik helemaal met je eens. En we gaan echt proberen om het zo veilig mogelijk te doen. Ja. En dat is belangrijk. We gaan even nog naar een stukje muziek luisteren. Back Around, de radio edit.
Michiel, vertel er iets over. Dat is een nummer dat lag het heel even stil met de muziek. En toen dacht ik van, nou ja, ik ben er weer. We zijn er weer. Back around. En daar kwam een stem in voor, hè? En daar kwam een stem voor, ja. Het is een nummer wat ik geco-produceerd heb met een artiest hier in Nederland. En wat ik zeg maar geremixed heb, laat ik het zo zeggen. En, ze loopt al een beetje op de achtergrond, dat hoor je, hè? Ja. Ja. Ze loopt al een beetje op de achtergrond. Ze loopt, ja. Ja, nee, ik ben gewend om niet door de zang heen te spreken, dus ik was een beetje in het houden. Nee, dat maar doe ik ook niet, dat doen we niet. Nee. We gaan meezingen. Oh, dit klinkt een beetje Chesto-achtig, dit, hoor. Pam, pam. Ja, dit is dat. Van Buren. Van Buren. Ja, lekker akkoorden. Vertel nog even iets over Van Buren. Want jij zegt van, ja, ook daar hebben wij regelmatig toch wel contact mee met de grote jongens in die dancewereld. Op dit moment niet, maar het is wel zo dat de Armin van Buren enkele van onze nummers heeft gedraaid in zijn State of Trance radio show. En ik heb hem inderdaad wel vaker gesproken, ook op evenementen. Maar evenementen zijn momenteel niet daar, dus dan zie je elkaar ook weinig. Maar we houden elkaar in de gaten. En ik weet dat hij onze muziek goed vindt, want hij luistert ernaar. Hij draait het zelfs sinds een State of Trance shows. En dat is toch een compliment. Ja, dat is mooi. Ja. Mannen, de datum. Maak het bekend. Jij mag het doen, René. René Bos gaat het doen. René Bos gaat het bekendmaken. Ja. In Zevenum. Oh, niet zo hard op die trommel, want dat horen we allemaal via... nou jongens, zorg dat je vroeg wakker bent in ieder geval. Ja. We gaan om 11 uur beginnen. Het is morgens. Het is morgens. Ja. En we gaan door tot 9 uur. 's avonds. Nou, dat is mooi. En het is 29 Park, hè? 720? 720, oh! Yes! Wat erg? 720? 720 Park in Zevenum. 720 Cable Park in Zevenum. Met de Pilweg 1, als ik het goed heb. 5. Maar als je op de Middenpeelweg zit, dan zit je goed. Is in de buurt. Ja. Zal toch wel aangegeven staan, toch? Beatsoflove.nl. En de datum was? 3 juli. 3 juli. Dus niet nou komende zaterdag, maar volgende week zaterdag. Yes. Oh, dat is al heel snel. Dan gaan we lekker een dansje doen aan het water met een drankje. Ja. En, ja, dan hopen dat je eigenlijk diezelfde temperaturen had als vorige week. Ja, dat hoop ik ook, man. Dat is het enige wat nog een beetje in de weg staat. Ja. Want als ik naar de vooruitzichten kijk, maar goed, ik heb gewoon goed weer besteld en dat gaat goed komen. Ach joh, als je op 1,5 meter, hè, als je 1,5 meter afstand houdt en je gaat dan dit doen, dan spring je toch gewoon warm. Ja, precies. Maar iedereen kan ook het water springen, want we hebben een hele grote plas. En er worden waterskiers zijn er ook. En de naam van het evenement is natuurlijk het belangrijkste. Beats of Love. Ja. Beats of Love. Beats of Love. Dat is hem. Dus als er mensen geïnteresseerd zijn, hoeveel mogen er maximaal op? Wat zei je net? Het trein is echt ontzettend groot. Dus, maar hoeveel bezoekers zouden jullie kunnen ontvangen? Oh my god, dat is... Dus er mogen er heel veel op? Ja, heel veel. Er zitten er al 9000 op dit moment. Omdat het een recreatiepark dus echt heel is. veel. Dus we willen eigenlijk... Dus je hebt al gegarandeerd mensen daar? En dus we proberen ook niet te groot te doen. Want dan... Nou, dan toch even naar dat tijdstip, René. Wat jij zei, van zorg dat je vroeg op bent. Want dat je vroeg wakker bent en daar naartoe gaat. Want als je om 11 uur 's morgens begint. Wat adviseer je de mensen dan om op tijd daar te zijn? 2 uur van tevoren? Of wanneer gaat de trein open? Nee, de trein is gewoon eigenlijk gewoon al open, denk ik. Vanaf 8 uur geloof ik, hè, neem ik aan. Je bent gewoon vanaf 11 uur ben je gewoon welkom. We hebben ook geen entree. Ja. Dus het is gewoon een open evenement. En Als je voor 11 uur komt, dan mag je helpen opbouwen, want dan moet er een hele Dat is een goeie, ja. Dat is een hele mooie. Geweldig. Mag je nog mee helpen slepen met die zware boksen en zo? slepen. Jongens, nog even een ander vraagje. Willen jullie nog iets kwijt in het algemeen? Want ik heb een plaat klaarstaan. Nou ja, nee, ik vertel het gewoon niet. Mag ik vertellen wat men de cd voor het Hartstichting kan kopen? Waar je die kan krijgen, ja. Dat is xzata.com. Dat is heel makkelijk, xzata.com. En dan, als je daar die aanklikt, dan zie je meteen ook op de cd. Ja, en als er maar 75 van gemaakt zijn... Nee, wat zijn er? 150? Er zijn er 150, ja. En de helft is al weg.
Juist, die zijn allemaal gesigneerd. Jeetje, en Mina. als die weg zijn, dan komt er weer een andere. Maar dan mis je dus die handtekening. Dus ik zou opschieten, jongens. Ja, en ik heb nog een ei in de auto liggen, die wil ik ook kwijt. Een Dus, ei? Die ligt in de auto. Een ei? Ja, je vroeg toch of ik het kwijt wou? Jongens, willen jullie er nog iets aan toevoegen? We hadden afgesproken dat jullie nog lang zouden komen op het moment dat het album inderdaad uit is. Ja. Dat hebben jullie gedaan, dankjewel daarvoor. Ik zou het geweldig vinden om er een keer langs te komen als het evenement geweest is. Dat we kunnen zeggen van... of misschien Nou, misschien kunnen we wel ergens begin augustus of zo iets plannen om te kijken hoe het evenement verlopen is. En hoe dan de evenementen ervoor staan. Ja, dat lijkt mij, lijkt me een hele goeie. En jullie hebben natuurlijk elke 3 minuten... Hou afstand, Ja. was uw handen, hoest in uw elleboog, hoest in uw elleboog. Laten we wel hopen dat dan tegen die tijd alles zonder mondkapje, dat sowieso. Ja, dat is sowieso afgelopen als het goed is, hè, zaterdag. Hè? Goed jongens, bedankt voor de komst naar de studio. Ik zou zeggen, toi, volgende week zaterdag daar in Zevenum met de Peelweg 5. Ik heb het goed onthouden. Yes, dat is hem. Ja, en nogmaals dankjewel. Ik ben amused having a very special edition of Xanax. Dankjewel. Jij bedankt. Bedankt voor de uitnodiging, man. Graag gedaan, hè? Fijn, man. Tot volgende keer. Hoi.